Nee? En wat is er nu voor de helft van de prijs? Want het is Black Friday! Heerlijk! Oh, dat is het fijn, het spul. 40% inslon. Dommige sixpack. Inslon. Maar daarom heb ik die echt hem ingeschot. De Tinner Bros Whiskey Co. Miners and Shiners Black Spice. Kijk eens, voor de Black Friday nou helemaal goed, Nout. Nou ja, sterker nog, bourbon vanilla. Nou, de bourbon is bij uitstek Amerikaans. Ja. En het fenomeen Black Friday komt natuurlijk uit Amerika. Enorm, dus ja. ik ben erg verheugd met wat Stu hebt gedaan, Nout. Met het verrassende... Is de Tinner een winnaar? Of Dat gaan we nog nu bepalen. Ja, we gaan even klinken. Hossa. Nou, dat klinkt in ieder geval Goed. gunstig. Oh, ik vind het niet lekker ruiken, eerlijk gezegd. Ja, de Tinner is toch best een winnaar. En? Wat vindt Bart? Bart ervan? Gewoon eerlijk zeggen. Is het een winnaar of niet? Eerlijk, Ja? Bart. Mag ik zo zeggen? Nee? En wat is er nu voor de helft van de prijs? Want het is Black Friday! Heerlijk! Oh, dat is het fijn, het spul. 40% inslon. Dommige sixpack. Inslon.